De stad is verzoeken, in draf komt op veel lichtvoetigheid, mooi gebruik van de koolmee. Dit en dat krijgt de eerste premie. En daarmee is dus ook een uitnodiging voor de centrale keuring. Gefeliciteerd. Test, test, test.
38, een veulen wat goed in het rastype staat, iets zwaar in de hoofd-halsverbinding, goed gebouwd veulen, we zouden graag iets meer lengte in de onderarm willen zien. Veulen heeft goed droog en fijn beenwerk, stapt vlot met een goede takt en in draf toont het veulen veel zweefmomenten en balans, zou iets meer oprichting kunnen tonen. Veulen krijgt vandaag een eerste premie. Nummer 1, 7.
En zoals gezegd in de baan waren er 71, de baliet van de Maaikamer, Jans, Vivian van Kampenhout 4, Dion van Deertek, van Kokkeleijnaar, Wilhelm Bos uit Edenwende. En vervolgens stappen bij de sprinters de kwaliteitsvolgorde. Thank you.
40, de veulen wat voldoende in het rastype staat, kwam wat sterker in de bovenbouw. Het beenwerk hadden we graag wat droger gezien en minder gehoekt. Het veulen stapt wel goed, vlot en met genoeg ruimte en takt. Het veulen waardeert zich op in de draf met veel veer en ruimte. Het veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Veulen nummer 44. Een veulen met een mooi edelhoofd. Een goede bouw. Het beenwerk hadden we graag wat droger gezien. De stap is met een goede takt, evenals de draf. Alleen we zouden graag wat meer kracht in de achterhand willen zien. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Thank you.
Veulen nummer 37, een veulen wat goed in het rastype staat, lang gelijnd is. Het kruis zouden we graag wat langer willen zien. We hadden wel een bemerking op het beenwerk. Het veulen is vrij week gekoot en een tikkeltje hol in het voorbeen. Het veulen stapt goed met ruimte, mocht iets meer het voorbeen uitleggen. In draf laat het veulen veel veer en zwoeng zien, is echter wel wat traag in het achterbeen. Het veulen krijgt vandaag een derde premie. Thank you.
Veulen nummer 51, een veulen wat goed in het rastype staat, met een mooie halsvorm. Het veulen is goed gebouwd, sterk op de lendenen, ietsje neerwaarts. Het beenwerk is voldoende droog en fijn. De stap zouden we graag wat ruimer willen zien en wat meer doortreden. Het veulen waardeert zich op in de draf, met veel veer en zwoem. Het veulen krijgt vandaag een eerste premie. Thank you.
En dit wordt een presentatie dat we hier in de steun moeten via de afdeling. En Marcus, waarmee we van mevrouw Bianca Geutjes uit Frosendel. Veulen nummer 55, het is een veulen met een sprekend hoofd. Het veulen is goed gebouwd, de bovenlijn kon iets sterker. Beenwerk is voldoende droog, iets gehoekt in het achterbeen. Het veulen stapt met veel ruimte en een goede takt. In draf zouden we graag wat meer het achterbeen onder de massa willen zien. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
En dit was de paragraaf nummer 75, Helma L.W. Nodig op zich wel van Sintraak Elter uit Bergen en Roda. Dan gaan we over naar Hidden van Oog. Drie jaar de verbinding met die van Eurvert Malpietse. Hier is iets te stellen van de verbinding. De familie van Oog en het marketing. Hilly van Oog. En we hebben ook iets te stellen. De familie van Oog en het marketing. Thank you.
54. Een veulen wat voldoende in het rastype staat. We hadden graag de bovenbouw wat sterker willen zien. Het veulen is wat gehoekt in het achterbeen. In de stap en in de draf zouden we graag iets meer souplesse en wat ruimte willen zien. Vandaag krijgt het veulen een derde premie. En zoals gezegd in de baan, in baan 3, Helena van de Wijkade. Een driejarige veulen Mary van Hooyen, 469. Uit de stad op ster Mary van Pier. Pepper, mevrouw Aanbloemendal uit Lutbrug. En wij gaan eveneens mevrouw Aanbloemendal uit Lutbrug en de heer Willem van Lutbrug.
Met 43, een veulen wat voldoende in het rastype staat, iets zwaar in de hals is. Veulen is goed gebouwd, kruis zou wat langer kunnen. Veulen laat een goede stap zien met veel ruimte en veel souplesse. In draf zouden we graag wat meer oprichting willen zien. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. En het wordt 74, 75, als tweede, 77 en 73.
Veulen nummer 47, een rassig veulen, wat correct gebouwd is, kon wat sterker in de bovenlijn. We hadden wel een bemerking op het beenwerk, het rechte voorbeenstand kon correcter gesteld zijn. De stap in de draf was de takt goed van, zouden graag wat meer souplesse willen zien. Vandaag krijgt het veulen een derde premie.
Kijk, we kunnen je zo zien. Ga jij dan maar, Kees. Kees is nog het grootste graf in. Ja, dames en heren, dan laat ik ook hier met de schulden en even bij langs. Als eerste in de ring nummer 78, Guusje de Vrouw. Guusje van de Vrouw en Johannes uit een beert van de Vrouw met twee kaas genodeerd en de verder zijn keurige beentjes uit Helder. Dan wel eens 79, de Noah van de Vaartel, de Mijntje, Nassaka, naar de Sanssel-Sterbreven en Drita van de Krummejaarse, eigenaar Perine van Eester uit Lieberden, Veulen nummer 88, een veulen wat goed in het rastype staat, met een mooi klein hoofdje. De bouw is voldoende. Beenwerk zouden we graag, vooral in de stap, wat correcter in de bewegingsafloop willen zien. De draf mist wat schoudervrijheid, maar is verder voldoende. Vandaag krijgt Veulen een derde premie. Thank you.
dit brengt geen bol op hoor. Niet één. Nou ja. Hoort het daar. Veulen nummer 60, een veulen wat goed in het rastype staat, veel front heeft, zouden graag de rug wat sterker willen zien. Het beenwerk is droog, iets gehoekt in het achterbeen. In stap zouden we graag wat meer het achterbeen zien doortreden. Draf zien we graag wat meer oprichting, was de takt verder wel goed. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Thank you.
Veulen nummer 48, een veulen wat veel rasuitstraling heeft, met een mooie gevormde hals. Veulen is ook goed gebouwd, sterke bovenbouw. We hadden wel een bemerking op het beenwerk. Zouden graag wat rechter gesteld zien in het voorbeen. De stap was van goede regelmaat, mocht iets meer buiging in het spronggewricht hebben. In de draf zouden we graag wat regelmaat willen zien. Maar vanwege de ras in de bouw krijgt het veulen vandaag een tweede premie. Eerste veulens die nog geen lint hebben gehad, kunnen deze afhalen bij de ringmeester. Geweldig.
Veulen nummer 53. Een veulen wat goed in het rastype staat, is wat beknopt in de bouw. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Veulen heeft een ruime stap met veel takt. In draf zouden we graag wat meer oprichting willen zien. Heeft wel heel veel ruimte in de draf. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Thank you.
Veulen nummer 45, een rassig veulen met een mooi hoofd en een goede halsstand. Veulen is ook goed gebouwd, goede bovenlijn. Beenwerk is ook voldoende droog. In de beweging hadden we graag wat meer kracht in de achterhand willen zien. Vandaag krijgt het veulen een tweede premie. Thank you.
Veulen nummer 65, een veulen wat goed in het rastype staat, sprekend hoofdje heeft. In de bouw zouden we graag wat een sterkere bovenlijn willen hebben. Heeft ook wat een ronde broekspier. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Het veulen stapt goed met een vlotte stap, met ruimte. In draf heeft het veulen een hoog ritme. Vandaag krijgt het veulen een derde premie. Thank you.
Zo kan je wel beoordelen. Ja, met Gerne. Gerne is het enige paard dat ik uitnodig om terug te komen. Ja. De Johannes nakomeling uit de medische zorg van Gerne. En Sander Kroonheer met Leaas. En hij heeft het van Gerne naar de Arbeid uit zijn hoofd. Veulen nummer 36. Een veulen met veel rasuitstraling. Tikkeltjes zwaar in de hals misschien. Het veulen is sterk gebouwd. Het veulen beschikt ook over droog en fijn beenwerk. In stap en in draf laat het veulen veel veer, ruimte zien. Vandaag krijgt het veulen een eerste premie.
Veulen nummer 57. Een veulen wat goed in het rastype staat. Met een goed front, een goede halsstand. Veulen is zeer correct gebouwd. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is ruim, de draf is ruim. Graag hadden we in de beweging wat meer schoudervrijheid willen zien. Maar vanwege de goede ras en bouw krijgt het veulen vandaag een eerste premie. Thank you.
Veulen nummer 56, een zeer rassig veulen met een mooi hoofd, een mooi front, een goede schouderligging. De rug zou wat sterker kunnen, beenwerk is fijn beenwerk. Veulen stapt ruim met een goede takt, in draf zou die wat meer onder moeten treden. Vandaag krijgt het veulen een tweede premie. Deze baan verder. De rubriek 8.
Veulen nummer 64, een chic langgelijnd veulen, wat goed in het rastype staat. We hadden de bovenbouw graag wat sterker willen zien, voor de rest wel een goede schouderligging. Beenwerk is droog en hard.
Veulen stapt ook goed met een goede takt en met veel ruimte. We hadden graag iets meer spronggebruik willen zien. In de draf mist het Veulen wat souplesse. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Ja, dat was het al.
Veulen nummer 63. We veulen met een goede halsstand, met veel rasuitstraling. In de bovenbouw zien we hem graag wat sterker. Het beenwerk is van goede kwaliteit, droog beenwerk. Het veulen stapt goed. En in draf heeft het veulen ook veel veer. We zouden graag wat meer buiging in het voorbeen willen zien in de draf. Het is wat een stekerige draf. Veulen krijgt daardoor een tweede premie. Veulen 59.
Een veulen wat zeer goed in het rastype staat, met een goede bouw, sterke bouw, goede schouderligging, goede kruisligging. Beenwerk is droog en heel fijn. Het veulen stapt actief en draaft netjes. Zouden we maar meer krachten in achterhand willen zien. Maar vanwege de ras en vanwege de bouw krijgt het veulen een eerste premie. Dit was de presentatie van nummer 85 van de D. De noordelijke volker in eigen land van zaken dit agent. Daar volgt nu nummer 87, trouwtje C. Heeft deze noordwens, en dan hebben we Hongkong, standboek preferente, men, bouwtjes even, onbekende volker, de Sjensheid Nettelen, en in eigen land van de Sjakelis, Arlen.
Veulen nummer 52, een veulen wat goed in het rastype staat, met een edel hoofd, tikkeltje zwaar misschien in de hoofd-halsverbinding. Het veulen is goed gebouwd, beenwerk is voldoende, het veulen heeft een goede stap, een ruime stap, met een goede takt. In draf zou het veulen wat meer tot dragen moeten komen, heeft een goed voorbeen gebruikt, maar moest achter wat sterker doortreden. Veulen krijgt vandaag een tweede premie. Thank you.
Veulen nummer 62. Een veulen wat goed in het rastype staat. Voldoende in bouw. Qua beenwerk zouden we graag wat een correctere stand in het voorbeen willen zien. In stap en in draf missen we wat de souplesse in de beweging. Draf heeft wat een hoog ritme. Veulen krijgt vandaag een derde premie. Dan worden we dan de jury, de winstwagen,
Maar dat was geen andere ring. Want we zijn in deze ring uiteindelijk komen van de Keuringen. We gaan deze ring opmaken voor de middagprogramma. En dan hopen we jullie ook een beetje terug te zien. Veulen nummer 61, een rassig veulen met veel front, een goed gebouwd veulen, iets rond de broekspier. Het beenwerk is droog en fijn, het veulen stapt vlot met een goede takt, met een correcte draf. Veulen krijgt vandaag een eerste premie. Thank you.
Veulen nummer 67, nog een jong veulen. Het veulen is evenredig gebouwd. Is wat gehoekt in het achterbeen. Beenwerk was voldoende droog. In stap en draf zouden we graag iets meer ruimte in de beweging willen zien. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Wij hebben zojuist het laatste veulen in deze baan gekeurd, veulen nummer 50. Een veulen wat goed in het rastype staat met een mooi gevormde hals. De bouw is correct. Beenwerk is voldoende. In stap zouden we graag wat meer souplesse door het lichaam willen zien. Draf is verder voldoende. Het veulen krijgt vandaag een tweede premie.